Tietje had een ikkerbouwbedrijf dat ze zoent het versterken van haar man in haar eentje runt. Ze hebben altijd op zoek geweest naar nieuwe, milieuvriendelijke technieken. En nu deelt ze haar kennis over de borkerij, maar haar beppensissers. Dat uitlees Jan, die ze ik als juf. In een tijd dat boeten de deurwerkje als trouwde boerinnen een grote uitzondering wie. Zie je wel hoe droog het hier is, hè? Niks geen drek. Nee, hè? Echt niks. Het heerlijke gezin Porte had altijd belutsen geweest bij de borkerij. Tietje is nu 22 jaar. Ze vindt het nog altijd belangrijk dat haar kennis over alles wat groeit en bloeit oergeeft op een nieuwe generatie. Ja, dat is alles maar elkaar, denk ik. Dat ze ook als wij aan het fietsen zijn maar elkaar, dat ze weten dat het mais is, dat ze weten ja, al die verschillende dingen die er groeien en als je denkt net weten dat je het opziekje en dat je weet dat beesten opeten worden, dat er boeren zijn die het melken, die kei melken, maar dat er ook boeren zijn die het voor het vlees vee hebben en nou, ja, dat je gewoon weet wat er in de wereld omgaat. Nee, dan pak ze een varken, dan veel stellen dat de blomkool is. Oh, deze vind ik broeken. Die mooist wel broeken. Ja. Alle tongetjes komt de hele familie te eten. Ik beppensisser Anne. Zij had haar moderne en actieve Beppe nomineren voor een standbeeld. Tietje geldt voor haar en de rest van de familie als een voorbeeld. Ja, nou, oh ja, de roen is het wel. Wel oké, ja, hè? wat eruit? Nou, eigenlijk hebben wij wel een hele bijzondere Beppe voor uzelf in de familie, maar ook voor een oor. Beppe die doet dingen die net Else niet doet. Ik ben wel een heel soort voorbeeld. Beppe is maar mij te backpacken geweest in Zuid-Amerika. Maar daarvoor ik voor ons Hyde en alle broers en zussen had ze ook altijd gewoon heel bijzonder geweest, altijd heel vooruitstrevend. Beppe had dus werken, naast dat ze mem wie, wat doet net heel gewoon wie. En Beppe is echt wel naar school te gaan, nadat ze baan kregen had. Dus dat is echt wel dat ik denk van, nou hoe ouder als het wist, hoe meer als ik denk van, nou dat is wel heel knap dat iedereen dat dan al je ervaring ook krijgt. Ik vind het wel heel bijzonder dat in een tijd waarin iets dus net normaal is of net gebruikelijk is, dat dan toch dat Beppe dat dieren had. Dat is voor mij wel iets dat ik hoop dat ik extra wezen zal letten.